Het Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing, NCCR, heeft het de afgelopen dagen moeilijk gehad met de distributie van noodhulppakketten. Dit zegt Jerry Slijngaard, coördinator van de organisatie, in een videoboodschap. Slijngaard zegt dat er nu een lading pakketten via Snesi Kondre wordt getransporteerd naar het Parapankaans gebied. Ik moet wel zeggen dat bij de distributie zowel vanuit Albina naar het Tapanahoni gebied en vanuit Paramaribo, Mungo, Snesi Kondre, dat wij toch wel vrij veel hurdels, hiccups hebben ondervonden. Niet alleen bij de logistieke werkzaamheden. We hadden tekort aan boten bijvoorbeeld. We moesten extra boten inhuren. We hadden tekort aan, we hebben vlees getransporteerd in de vorm van kippenboutjes. Maar gelukkig hadden we koelfaciliteit op Albina om het op te slaan. Want dat was ook een van de bottlenecks om dus dat te brengen. Maar dat is gelukkigerwijs opgelost. En we hebben ervoor gekozen om de weg naar Snesi Kondre via, tenminste de hulpgoederen naar Snesi Kondre via de weg te laten gaan. En daar hebben wij erg veel, problemen ondervonden. Slijngaard zegt dat de distributie van de pakketten in het Parmakaans gebied gisteren is begonnen. De weg naar Snesi Kondre, van waar de transport naar het gebied geschiet, is heel slecht begaanbaar. Zelfs voor de tonners van het leger was het moeilijk om vooruit te gaan op de weg. Vandaag trekt het NCCR naar het Kuruni-gebied. En het bestuursresort Kuruni, dat bestaat onder andere uit de dorpen Sipaliwini, Kwamalasemutu, Kuruni zelf, Alalapadu, Amatopo. Dat zijn dus de dorpen die nu voorzien zullen worden, morgen voorzien zullen worden van voedselpakketten. Tegelijkertijd ook met andere noodhulpgoederen. Dat zijn dus de activiteiten die we morgen gaan doen. En als we dat hebben gedaan, als we dus die ook de bovenland-Indiaanse dorpsgemeenschappen hebben bereikt, dan hebben we eigenlijk alle stroomgebieden in het Sipaliwini-gebied hebben wij dan voorzien van noodhulpgoederen. Voor de eerste ronde, voor de eerste tranche. Okay? Er zijn nog wat zaken in het paragebied. De coördinator zegt verder dat er in verschillende dorpen in Para, waaronder Bigipoika, pakketten zijn verstrekt. Het Witagrong-gebied is naar zeggen van Slijngaard ook een moeilijke kwestie, omdat een groot deel van de weg is weggeslagen. Ook voertuigen waarmee er gepoogd is in het gebied te komen, zijn ondergelopen.